Vrijdagavond ging in het Fakkeltheater te Antwerpen Wie wordt de man van Wendy in première. Een stuk gebaseerd op het tv-format van jaren geleden, waarin VTM op zoek ging naar een man voor Wendy van Wanten. Vicky Floris speelt de manager van de zangeres. Ik ben de tv-producer en de manager van Wendy. En ja, ik mag natuurlijk niet te veel verklappen, want de bedoeling is dat de mensen toch nog komen kijken. En er is een bepaald contract verbonden aan het tv-programma. En het contract wil zeggen dat zij moet trouwen met de man waar zij voor kiest. Ga ik daar roet in het eten gooien of niet? Hai ho, hai ho, je krijgt een mikado. Ja, het is al goed, Nee, kijk, ik ben al naar de bakker geweest. Het was €36,80. Maar ik moet dat toch niet betalen, hè? Nee, natuurlijk niet. Ik heb dat op de rekening laten zetten. Stafke, gespeeld door Karel Druwe, won Wie wordt de man van Wendy en mag dus met haar samenleven. Ik ben uiteraard de man van Wendy. Ik heb daar nooit over gelogen. Laat ons nu eerlijk zijn. Vanaf het eerste moment ben ik daarvoor uitgekomen. Ik ben de man van Wendy. En wat zou ik zeggen? Dus, dat kan ik vrijgeven. Ik ben de man van Wendy. Allee. Maar de rest, daar moet je echt voor komen zien. Want ja. Hij doet enorm veel pogingen om haar van mij af te snoeien. Kenny! Ben jij het? Wendy. Oh, Kenny. Oh, maar wat doe jij hier, zeg? Moet ik terug vertrekken misschien? Maar nee. Maar hoe wist je waar ik woon? Hoe kende je mijn adres? Ik heb nogal goede contacten bij de police. Andy Peelman vertolkt de rol van Kenny, de favoriet van Wendy. Hij doet dan ook al het mogelijke om het hart van Wendy alsnog te veroveren. Op een bepaald ogenblik probeert Kenny via aan elkaar geknoopte lakens te ontsnappen aan de vijand. En als je weet dat tijdens de repetitie gisteren het laken gekrakt is en ik naar beneden gevallen ben, was dat vandaag weer een uitdaging. Goh, dat is altijd een spannend momentje, naar boven klimmen, want dat zijn echt gewoon lakens, maar dat zijn gescheurde lakens. Dus, en een laken dat een schurkenij, dat scheurt heel vaak verder. Dus dat is echt altijd mijn billen ben je genepen en naar boven en hopen dat ik boven geraak. Maar dat is wel, ja, spannend. Die gescheurde lakens, dat was mijn idee. In Wie wordt de man van Wendy was haar zoon Dylan een van de juryleden. Vrijdagavond stond Dylan op de eerste rij om een oordeel te vellen over de theaterversie van Wie wordt de man van Wendy. Ja, ik ben heel benieuwd. Ik kan niet wachten. Maar ik heb al stiekem in de pauze heb ik al berichtjes gekregen van wauw, super. Dus ja, ik ben al wat gerustgesteld. Het is een parodie. Dus ik vergelijk dit met Scream en dan Scary Movie. Hè. Het is uiteindelijk een beetje dat wat ze hier proberen hebben te realiseren. Dus nee, er zijn weinig te vergelijken. Maar ja, de rode draad is dat zij een man zoekt. En het is hier het verhaal na de overwinning of nadat de man gekozen is. Dus het is eigenlijk niet echt vergelijkbaar. Het is goed gevonden om op die manier een parodie te maken daarover. En ik was benieuwd om te komen. Verschillende collega's van Andy Peelman kwamen naar Wie wordt de man van Wendy kijken. Ik zal eerlijk zeggen, hè, Wendy van Wanten. Hè. 15 jaar geleden, 10 jaar geleden, 25 jaar geleden, 35 jaar geleden. Ze mag dat er blijft, nog altijd zijn, vind ik. Dat blijft een sekssymbool. Ja, echt wel. Simpel. Ja. Ik heb nooit de pin-up club echt meegemaakt. Nee. Maar ik kan mij voorstellen dat dat niet mis was. Nee. Ik zal eens op YouTube gaan kijken, denk ik. Maar nogmaals, het is echt een aanrader, dit theaterstuk hier. Wie wordt de man van Wendy? Je moet zeker komen kijken, want ik vind het echt... Ik heb mij gewoon rot geamuseerd, echt waar. Ja, top, hè. Ik heb zo hard gelachen. Het is een voorstelling, iedereen moet echt gaan kijken. Ik had er veel van verwacht, maar het is nog beter geworden. Ook Tine, de vrouw van Andy Peelman, genoot van de première. Ook al hoort Andy niet mee, ik vond het heel leuk, heel grappig. Ik heb me goed geamuseerd. Ja. Maar ik wist al dat hij toneel kon spelen, omdat hij al in Lippeke en Aalst zo'n beetje bezig was heel de jaren. En ja, ik vond het super. Wie nu de man van Wendy wordt, dat gaan we natuurlijk niet verklappen. Maar de moeder van Andy Peelman ziet Wendy liever niet als haar schoondochter opduiken. Ik zou toch liever een jonger poepje hebben voor onze Andy. Ja, allee, ik vind... Ja, allee, anders heb ik te veel concurrentie. Hè. Tickets voor Wie wordt de man van Wendy kan je reserveren op www.uitgezonderd.be.